Politiek aangenaam verrast door de komst van Hugo de Jonge als tijdelijk commissaris van de Koning in Zeeland. Politieke partijen en Provinciale Staten zijn blij dat een zwaargewicht als Hugo de Jonge naar Zeeland komt. Een man met connecties in Den Haag die dan Zeeland ook goed op de kaart kan zetten daar. En verder in deze Zeeland nu. Marianne uit Middelburg schrikt zich wezenloos. En vergaande plannen voor vliegveld. Goedenavond. Oud-minister Hugo de Jonge wordt tijdelijk de nieuwe commissaris van de Koning in Zeeland. Hij volgt Han Polman op, die volgende maand naar de Raad van State vertrekt. De Jonge vervult de functie totdat er een permanente opvolger voor Polman is gevonden. Ik zou niet weten wie het is, echt niet. Ik ben niet helemaal Hugo de Jonge fan, zeg maar. Is nou niet direct de man die mijn politieke richting is. Misschien gaat hij het heel goed doen, je weet maar nooit. En het is een geboren Zeeuw. Oh, dat wist ik niet. Dat is nieuw voor mij. Ja. Nou, dan moeten we hem zeker een kans geven. Dit is hem. Oh, is dat die minister? Ja, ik ken hem verder niet, dus ja, het zal wel goed zijn. Nog 2 weken en dan is dit de nieuwe werkplek van Hugo de Jonge. Heel wat anders dan een werkkamer op een Haags ministerie. Politieke partijen en Provinciale Staten zijn blij dat een zwaargewicht als Hugo de Jonge naar Zeeland komt. Een man met connecties in Den Haag die dan Zeeland ook goed op de kaart kan zetten daar. Maar er zijn ook kritische noten te kraken. Zo ziet vrijwel iedere politieke partij het als een uitdaging voor Hugo de Jonge om zich als een neutrale commissaris van de Koning op te stellen en verbindend kan zijn. Woorden die niet bepaald zijn te plakken op zijn ministerschap, waarin hij regelmatig een kant moest kiezen. En sommige partijen zelfs zeggen dat hij polariserend te werk ging, in bijvoorbeeld de coronatijd. Maar al met al geven alle politieke partijen de nieuwe commissaris van de Koning het voordeel van de twijfel. Er liggen vergaande plannen voor vliegveld Midden-Zeeland. De baan moet iets opschuiven door een vakantiepark in de buurt. En ook zouden er straks zwaardere vliegtuigen mogen landen. Maar er komt geen extra geluidsoverlast, belooft de directie van het vliegveld en ook een deskundige van de TU in Delft. Morgen praat de Zeeuwse politiek over de veranderingen op het vliegveld. 2 Zeeuwse volksvertegenwoordigers, links in beeld, laten zich informeren over de veranderingen die eraan komen op vliegveld Midden-Zeeland. Binnenkort moeten we in de Staten een besluit nemen over het draaien van de baan en over allerlei dingen die daarmee samenhangen. En dan lijkt het me altijd goed om echt even ter plaatse te oriënteren en ook goed me te laten voorlichten door de mensen die er echt mee te maken hebben. Het plan is om de landingsbaan van het vliegveld 22 graden naar het zuidwesten te draaien. Dat is veiliger, want er wordt dan niet meer opgestegen en geland boven waterpark Veersemeer. Verder wordt een verouderde norm losgelaten. Vliegtuigen zwaarder dan 6000 kilo mochten nooit op Midden-Zeeland landen. Maar dat geldt straks niet meer. Wat wij op dit moment een beetje merken is dat de 6000 kilo die voorgesteld is om uit de regelgeving te halen, dat die vragen opwerpt. En ook daar eigenlijk de mensen veel conclusies aan verbinden. Omwonenden zijn namelijk bang voor meer lawaai als de oude norm wordt losgelaten. Niet nodig, zegt de vliegvelddirectie. Want niet gewicht is bepalend voor geluidsoverlast, maar het zogeheten geluidscertificaat. Dat is de hoeveelheid geluid dat een vliegtuig produceert. Elk vliegtuig heeft zijn eigen geluidscertificaat. En bij elke beweging, dus of een landing of een opstijging, wordt die beweging geteld. Alle vluchten worden bij elkaar opgeteld en per jaar mag het vliegveld niet boven een bepaald kwotum uitkomen. Sterk gezegd, als ik 6 F-16's laat komen, kunnen we voor de rest van het jaar dicht. Ik heb hier zelf ook lang in de buurt gewoond. En eerlijk gezegd zou ik er niet aan moeten denken dat er dan enorme vliegtuigen overvliegen. Maar dat gaat niet gebeuren als de regelgeving zo is als dat mij net is uitgelegd. Ja, aangeschoven is politiek verslaggever Marcel de Kranen. Marcel, ja, waar het eigenlijk op neerkomt is dat de directie zegt, er gaan hier echt geen vakantiecharters landen. Er komt echt geen extra geluidsoverlast. Ja, en er zijn nog wel wat andere argumenten te noemen dan die je net zag. Zo is die baan, ja, die is maar 1000 meter, dus 1 kilometer lang. En dat blijft die ook, dus daar kun je geen Boeing op neerzetten. Hij is en blijft ook nog eens van gras, dus zacht. En op vliegveld Midden-Zeeland geldt een maximale spanwijdte voor de vleugels van die vliegtuigen. Dus je zou zeggen, grote, zware vliegtuigen die veel
lawaai veroorzaken, die komen daar gewoon niet. Maar goed, we hebben de vraag wel voorgelegd aan een van de bekendste luchtvaartdeskundigen van Nederland. Moeten bewoners rondom dat vliegveld zich ongerust maken als daar nieuwe normen gaan gelden? Nee, wat belangrijk is dat er een geluidsruimte is voor een luchthaven. En dit betekent dat je in een bepaald jaar een bepaalde hoeveelheid geluid mag produceren. En tegenwoordig hebben alle vliegtuigen een geluidscertificaat. En met die gegevens en een aantal meetpunten kun je gewoon precies bepalen hoeveel geluid wordt er daadwerkelijk geproduceerd. Dan kun je zien, is de geluidsruimte op. En of een vliegtuig nou zwaarder of lichter is, maakt dan eigenlijk niet meer uit. Het is niet zo dat vliegtuigen zwaarder dan 6000 kilogram per definitie meer geluid produceren. Nou ja, ruwweg genomen heeft een zwaarder vliegtuig een grotere motor en maakt die meer geluid. Maar als de ruimte beperkt is, ja, dan maakt dat in feite niet uit. Het hele interview dus op onze site en op onze app. Ja, morgen vergaderen dus Provinciale Staten over deze kwestie. Hoe vallen die plannen voor het vliegveld daar? Nou, je zag net dat de ChristenUnie, een kleine partij, die staan vrij open tegenover wat daar gezegd wordt. Maar BBB, de grootste coalitiepartij, die zeggen toch ja, als die baan verdraaid wordt, dan kost dat landbouwgrond. En daar zijn we tegen. Zelf ben ik wel benieuwd wat PvdA GroenLinks gaat doen. Want ja, die zijn ook niet echt fan van recreatief gemotoriseerd luchtvaartverkeer. Dus we zullen het zien. Marcel, dankjewel. Dit is de slang die Marianne Haars uit Middelburg de schrik van haar leven bezorgde. Want toen ze 's nachts naar het toilet ging, zag ze iets liggen. Ze dacht dat het een schoenveter was, totdat die begon te bewegen. Het bleek dus een kleine rattenslang te zijn. En meer ook over dit verhaal op onze website en social media kanalen. Opnieuw vertraging voor het project Zandijk-Molendijk, de dijkweg tussen Ierseke en de A58. De uitvoeringsorganisatie die de kronkelige weg moet verbeteren, heeft het ontwerp-bestemmingsplan teruggetrokken. Het plan bleek te laat op een website terecht te zijn gekomen, waardoor een nieuwe procedure moet worden opgestart. Het opknappen van de Zanddijk stuit op veel bezwaren van omwonenden die liever een nieuwe rondweg willen. Cliënten van gehandicaptenorganisatie Cerelo woonden altijd zoveel mogelijk verspreid in woningen door woonwijken in heel Zeeland. Maar nu bouwt Cerelo weer woningen waar de cliënten centraal bij elkaar wonen. Hey. Hoi Bas, Hey. Mogen wij binnenkomen? Ja. Cliënt Bas Hopmans heeft zijn spullen thuis al gepakt. Hij is klaar om te verhuizen en leidt ons daarom maar wat graag rond. Over een week verhuist hij samen met 71 andere cliënten naar deze woningen in Goes. Het is de tweede centrale woonlocatie van Cerelo die open gaat. Nu ga ik sinds 11 september hier wonen. En wat vind je daarvan? Beter, Waarom? kleiner en mooier. Vaak in de huiskamer zitten, want ik vind het een beetje druk op de oude woning. Waarom is dat hier dan beter? Er zitten 4 aan de andere kant en 4 aan mijn kant. Dus het zijn 2 verschillende woonkamers. Ja, ja. Nou, op deze manier zorgen we in ieder geval dat cliënten weer een nieuwe woning hebben die aan de laatste eisen voldoet. Daar zijn we heel blij mee. En we kunnen de zorg ook veel beter regelen. Want hoe was dat dan eerst geregeld, Margot? Onze cliënten die crossen nu de hele provincie door onderweg naar hun dagbesteding. En sommigen wonen midden in de polder, dus die zitten ver weg van alle faciliteiten. En die komen nu in de stad wonen, dus ja, dat is veel dichtbij. Het is de tweede grote nieuwe woonlocatie van Cerelo die open gaat en de cliënten weer centraliseert. Er komen ook nieuwe woningen in Middelburg, Vlissingen en Capelle. De locatie in Goes is het belangrijkst omdat daar ook het centrale zorgcentrum gevestigd is. Daar kunnen cliënten van Cerelo uit de hele provincie naartoe komen en die krijgen daar medische zorg, maar ook behandeling. Dus dat is echt onze behandelafdeling die in dat gebouw komt. Hier zijn we echt ontzettend blij mee. En hier kunnen onze cliënten uit heel de regio behandeling krijgen. Maar ook gewoon lekker bewegen en lekker sporten. Dus dat is heel fijn. En dit is een van onze andere behandelruimtes. En hier is bijvoorbeeld ruimte voor fysiotherapie te volgen. Het werkt helemaal volgens een rails, dus cliënten kunnen de hele ruimte door. En het werkt eigenlijk als een standaard tillift. Dus deze kan helemaal tot op de grond. En kunnen we cliënten goed in een mat hangen en zo bewegingsoefeningen aanbieden. Halverwege september worden alle verhuisdozen uitgepakt. De cliënten zelf helpen ook mee, maar tot die tijd genieten ze vooral van de voorpret van de verhuizing. En dit is mijn kamer. Laat maar eens even zien, hoe ga je dit inrichten?
Mijn tafel, mijn computer daar zo. En daar mijn hoekbank en daar mijn bed. Ga je nog dingen ophangen aan de muur of zo? Ja, mijn tv. En wat ga je ook weer kijken op tv? Wat hadden we afgesproken? Ook op Zeeland. Ja, heel goed. Het was weer tijd voor de jaarlijkse uiendag op proefboerderij De Rusthoeve in Koleensplaat. De laatste uienoogsten waren niet om over naar huis te schrijven. Droogte, natte periodes en ook de bonenvlieg maakten het ui knap lastig. En ook dit jaar wordt het moeilijk om een mooie uienoogst voor elkaar te krijgen, zeggen de telers. Er staat geen één blok die vierkant mooi goed staat. Er zit overal wel een natte of een slechte hoek in. En ja goed, dat zo moeten accepteren dit jaar. De uienoogst dit jaar hangt af van meerdere factoren. Je bodemstructuur moet kloppen, je moet water kunnen geven als die plant het nodig heeft. Je moet de meststoffen kunnen doseren, je moet het gewas vrij zien te houden van ziekten en plagen. Plus een droog en vooral een zonnig jaar. Veel licht is veel groei. Dus er zit nog toekomst in de ui? Er zit altijd toekomst in de ui. De Paralympics zijn begonnen. Corné de Koning uit Kloetingen is een van de Zeeuwen die meedoen. De meervoudig wereldkampioen wil in Parijs zijn indrukwekkende roeicarrière afronden. Het liefst natuurlijk met een medaille. We spraken hem voor zijn vertrek naar Parijs. Nog 1 keer oefent Corné de Koning een start op de Bosbaan in Amsterdam. Vanaf morgen is het menens. Dan begint de inwoner van Kloetingen in Parijs aan zijn 3e Paralympics. En hoewel de ervaring dus van hem afdruipt, vindt hij het toch nog spannend. Dit is wel gewoon het toernooi waar het simpelweg om draait. En waar je simpelweg gewoon in 4 jaar naartoe traint. In Tokio won hij zilver. Dat smaakt naar meer. Maar de koning heeft er toch een hard hoofd in. Onze aanloop is wel heel anders geweest. Is niet optimaal geweest. Ja goed, en ik denk dat we de favoriete rol die ik had met de ploeg in Tokio, dat nu gewoon heel anders is. Volgens de koning zijn er 8 kanshebbers op 6 finale plaatsen. Parijs kan dus ook zomaar een enorme teleurstelling worden. Stel je voor dat het dan niet zal leiden tot een medaille. Voelt dat ook gewoon simpelweg misschien ook wel een soort van wrang. Omdat dat is gewoon hetgene waarvoor ik sport. Ik train zo hard omdat ik gewoon wil winnen. Zondag is de finale en dan weten we of hij zijn carrière afsluit met nog een medaille. Het was niet zo'n warme dag als gisteren door wat sluierbewolking. Op andere plaatsen, zoals hier in Goes, toch nog een lekker zonnetje. En dat blijft eventjes zo, dat wisselvallig, het een beetje met wat bewolking. Daarna wordt het toch weer wat warmer, maar ook onbestendiger, met mogelijk ook onweersbuien. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.